Goeiedag iedereen, de vogelwaarde op deze 1 maart 2024. Ja, een pracht van een regio om hier te fietsen bij ieder weer. Ik toon het ook wel op mijn video's. Maar ook bij mooi weer, hier heb je een pracht van een uitzicht. Ik zeg vogelwaarde 10 kilometer van Hulst, 13 kilometer van Terneuzen en dan ook wel de andere kant naar de Westerschelde, hier een achttal kilometer naar Kloosterzande. Het is ook nog even interessant een shot te hebben hier vanuit deze hoek. Dus meer bepaald met direct zicht op vogelwaarde. Dus Rapenburg dan het centrum. Feitelijk heb je 2 kilometer van dit punt via de Bossenstraat tot het eindpunt. En dan kan je terug richting van de N290. En zo Zaamslag op en richting Terneuzen. Dus ook wel meer bepaald. De fietsroute is ook wel vaak natuurlijk via Zaamslag. Hier met de wagen sla je Zaamslag over. Zo nog even mooi vanuit deze kijkhoek. Het is namelijk zo, bij drukke momenten in de week heb je dus veel vrachtwagens. En die komen dan vast in Rapenburg. Als ze in beide richtingen komen. En dus hier is dus wel de oplossing tot een vloeiend verkeer. En dan ook wel die rustige zone. Die een 30 kilometer zone zal worden. Allee, momenteel nog niet een rustige zone, maar meer bepaald voor de toekomst. 30 kilometer zone in Rapenburg. Natuurlijk ook wel drukkere momenten. Op vrijdag is het rustiger dan bijvoorbeeld de maandag, de dinsdag. Dat is ook wel logisch. Hier ook nog even een mooi beeld van de aansluiting opnieuw tot Rapenburg. Dus daar de aansluiting voor Hulst. Van het rondpunt nog 8 kilometer en Terneuzen, iets van 11, 12 kilometer. Het hangt er ook af waar in Terneuzen dat je moet zijn. Want Terneuzen is natuurlijk wel bijzonder groot. En van de Belgische grens 13 kilometer vanaf het rondpunt. Ik zeg Hulst 10 en dan nog 5 Hulst Kapellebrug grenszone. Hier opnieuw mooi de aansluiting hier en dan Rapenburg, meer bepaald voor de lokale bewoners.
dan de aansluiting op de Vogelweg. Ja, het is feitelijk 1 kilometer deze route. Maar bon, als je rekent, als je vastkomt in Rapenburg en daar toch wel 5 minuten kan verliezen bij vastlopend verkeer, en dan, ja, dit is minder dan een minuut voor de doorgang. En in principe Vogelwaarde-Hulst, dat is 10 minuten rijden tot Zonnehulst busstation, een 20 minuten tot de grens. Dus het is toch wel een duidelijk verschil als je dus vlot kan doorrijden. Zo, hier ook nog even het zicht op camping De Vogel. En dan de Westerschelde, dus meer bepaald Kloosterzande. En dan heb je ook walsoorden, bijzonder mooi geworden walsoorden. Daar aan de Zeedijk ook een aanrader om daar even langs te gaan. En dan natuurlijk verder dan de linkerkant richting Van Perkpolderop. Een pracht van een regio. Ook zeer goed om te fietsen en wandelingen te maken. Zo, beste mensen, ik ga de vlucht hier eindigen op een lage hoogte, want er komen redelijk veel windvlagen af. Dus ook al, ik had het wel in het oog gehouden, maar bon, het is nu wel het moment van de vlucht te beëindigen. Tot de volgende.